De zomervakantie is in Friesland correct begonnen. Tijd om erop uit te gaan en leuke dingen te doen. Maar het zomerskawa liet nog even op zich wachten. En dan is er maar één optie. Op zoek gaan naar de binnenactiviteiten. De meesten die willen toch graag iets doen in de vakantie. Vandaar dat het bij avontuur op dit moment druk tot smoordruk is. Omdat wij een heel soort binnenactiviteiten hebben. Zie ik me dat uit, men kan met het hele gezin komen en voor iedereen is er wat. Normaal is in augustus de bowlingbaan eigenlijk een uitstoon stuk dat helemaal niks gebeurt. En overmiddag zit de bowling helemaal vol. We zijn vanmorgen om goed 10 uur al begonnen. Toen gingen we de eerste bowlers er al op. En het zit nu tot sluitingstijd helemaal vol. En die extra drukte zorgt het ook voor een strakke planning bij het pretpark. Het is wel stevig nice dat de planning goed rent. Want ja, de meesten die komen vaak net van één activiteit, maar die komen van meer activiteiten. Dus dan moet het wel goed op elkaar aansluiten. Maar dat ze bowlen willen. Maar ze willen ook naar de Glow in the Dark Midget Golf of ze willen lasergamen. Wacht, ze hadden de meeste mensen toch een hekel aan. Dus voor de planner hier is het een kwestie van zorgen dat alles goed rent. Maar net alleen bij avontuur vernemen ze extra drukte. Ook het Ierstine Museum verneemt een tanname om meesken troch het slechte waar. Ben ik mensen die komen natuurlijk apart van het Ierstine Museum en dat denken wij dat die vooral deze weken. Maar de cijfers die ben bij ons net bekend, want die houden ze bij de balie van de Kroethof. Maar ik neem aan dat ze maar dit waar mensen protten naar het museum te gaan. En werd het nou al aardig druk is, verwacht het Bauma, daar komt weekend nog volle meer meesken. Ik denk van, jij er nog drukker, want dit is in Friesland de eerste weekend van de vakantie. Men is nu nog een beetje rustig. En na een weekend dan wordt men ongedurig en dan wordt men toch echt eruit. Men wil het van. Nou, dan denk ik dat we het nog drukker krijgen. Nou, dat houdt gewoon in dat we morgen eerder beginnen en eventueel jongens later sluiten. Want wij zijn hier behoorlijk flexibel. En we willen eigenlijk ervoor zorgen dat de mensen toch een leuke activiteit in hun vakantie doen kunnen.